Vandaag zijn we bij de Zwarte Polder Zeezwemtocht bij Beachhuis 25. Samen met mijn vrouw en met mijn kinderen organiseer ik eigenlijk deze tocht. Een zwemtocht van Preskes naar Katzand. De Zwarte Polder Zeezwemtocht. Die naam die is gelinkt aan de streek hier. De Zwarte Polder ligt hier vlak achter. En hoeveel zwemmers doen we vandaag mee? We hebben er 200, Wim. Bij Beachhuis dan moeten ze een nummertje op hun hand laten schrijven. Ze betalen de inschrijfgeld. En daarna gaan we straks een briefing doen om 5:15. Dan leg ik even uit hoe ze moeten zwemmen, de richting en waar eventueel een beetje de obstakels zitten. En als ze uit het water komen, dan laten ze hun nummer zien aan degene die aan de finish staat. Dan wordt het genoteerd in de computer en via een programmaatje noteren we dan de tijd en de plaats. En zodoende weten ze dat morgen of overmorgen weten ze hoe ze gezwommen hebben. Hè. Dit is de tweede keer. In 2019 heb ik het voor de eerste keer georganiseerd. En verleden jaar was natuurlijk corona, dus toen hebben we het niet gedaan. En nu was het op 14 juli de bedoeling om het te doen. Toen hadden we helaas hele slechte weersomstandigheden. Maar nu ziet het er goed uit, dus nu mogen we van start gaan. Vandaag is het toevallig springtij, dus er zit ongeveer een stroming van wel ruim 4 km per uur. Het zijn wel allemaal zeezwemmers, allemaal zwemmers die weten wat er moet gebeuren, zeg maar. Je kan niet aan zo'n tochtbeeld deelnemen als je niet getraind bent. Dus het zijn allemaal getrainde mensen en ze komen van overal. We varen 6 boten mee en ook 6 kano's. En voor de veiligheid van de zwemmers is dat toch wel lekker. Het is 6 kilometer zwemmen vanaf dit beachhouse richting strandpaviljoen Strandruig. Wij vonden de wind erger en de golven waren tegen de stroom in. Ja, er stonden wel golven, hè? Ja, het eerste stukje viel nog wel mee, maar daarna snap ik de naam Zwarte Polder. Het was mijn allereerste keer en ja, ik vond het echt super leuk om te doen.